Wat heb je daar? Lieveheerspaasje. Oh, mooi hè? Oh, Heel klein. heel klein. En lief ook. Schattig hè? Gamma. Hé, wil je met ons mee? Wil je met ons mee? Ik wil ook met Lily mee. Ze wil ook met ons mee. Hé, mama, doe hem eraf. Ik denk dat hij in je mouw wil wonen. Papa! Help! Lieveheersbeest wil niet van me af. Doe maar heel voorzichtig op de grond zetten. Een duwtje geven. Doe maar een duwtje, ja. Nog een keer. Nog een keer. Ja, oh, even recht zetten. Ja. Hebben ze, lieveheersbeestje. Dat is een echte. Een echte. Ja, die was levend. Vet cool hè? Ja, echt zo. Ik wil met